Ja, ik raak ook een beetje in de war, hoor, want we zijn nu gegaan van differentiatie nu naar extra materiaal. Zou het een idee zijn als je zeg maar de komende week is gebruikt om op een rijtje te zetten wat van die twee dingen nu voorrang heeft in je leerproces? Okay. Dat je daar eens voor jezelf gaat kijken van dit is het maken van leermateriaal, daar ben ik nu mee bezig. En daar heb ik de volgende vragen bij. Daar kan ik de volgende personen kan ik als bron gebruiken of de volgende artikelen als bron gebruiken om te kijken of ik antwoorden kan krijgen op die vragen. Dat je het als het ware op zo'n manier vormgeeft, je planning een beetje beter pakt. Ja. Anders, als ik jou zo bezig hoor, denk ik, je bent met zoveel dingen tegelijk bezig. Dat is echt zo. Dat focussen, dat is wel belangrijk.